Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat het ministerie aandacht heeft voor Dam Preto. Nou, Dam Preto, daar wordt al heel lang over gesproken. Het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur heeft nu laten weten dat ze werken aan een structurele aanpak van de geur- en vliegenoverlast op de landbouwgronden Sint Joris, beter bekend als Dam Preto. Vorig jaar is er een einde gemaakt aan het illegaal dumpen. Daarna is er gestart met een ander project dat zorgt voor overlast. En de regering werkt er nu, volgens eigen zeggen, hard aan om zich in te zetten om de overlast voor omwonenden aanzienlijk terug te dringen, maar tegelijkertijd de betaalbaarheid van essentiële producten zoals eieren en brood te waarborgen. Want wat er wordt verbouwd wat er nu in Dam Preto wordt gebeurd is om te zorgen dat er vruchtbaar landbouwgrond op Curaçao komt. En de regering wil bouwen aan een duurzame circulaire toekomst waarin afval wordt omgezet in waardevolle grondstoffen. Bewoners stellen ultimatum en dat is dan weer een gevolg van die brief van de overheid, of tenminste het heeft allemaal met elkaar te maken. De bewoners van het gebied rond Dam Preto, de vereniging Unidad de Habitanten de Paribas, heeft een ultimatum aan de overheid gesteld over de afvaldumping. Zij geven de overheid tot 15 april de tijd om met een oplossing te komen voor de problematische afvaldumping. Als er geen oplossing wordt gepresenteerd, overweegt de organisatie juridische stappen. En ze vragen om het stoppen van het dumpen van afval in het gebied. Of anders wil de organisatie dat er maatregelen worden genomen om de stank en de muggenplaag te elimineren. Dan is er een bewustwordingscampagne over de nieuwe munt gelanceerd. Sinds begin deze week is de nieuwe Caribische gulden geïntroduceerd, dat weten we allemaal, maar dat brengt ook belangrijke veranderingen met zich mee. Dat zegt het ministerie van Justitie. Een nieuwe munt introduceren vergroot het risico op witwassen. En binnen het actiecentrum Ondermijning Curaçao zijn er daarom verschillende witwasrisico's op een rij gezet. En met de bewustwordingscampagne wil ze de samenleving hiervan op de hoogte stellen. Dat gaat gebeuren via verschillende social media kanalen. Maar het gaat er onder meer om dat mensen, als er wordt gevraagd om geld voor een ander om te wisselen, dat ze dan zeker weten waar het geld van afkomstig is, zodat je niet tegen je wil wordt meegetrokken in het witwassen van geld. Volgt nog meer informatie hierover dus. Extra controle bij het aanvullen van de ATM's. Nou ja, de nieuwe Caribische gulden is er, die is geïntroduceerd, maar die moet nog naar alle bankautomaten. Dat is ook een gevaarlijke situatie als we zien dat er heel veel zwaar bewapende politie aanwezig is als de ATM's, de bankautomaten, worden hergevuld. Dus dat er nieuw geld wordt ingebracht. Daar is veel controle voor nodig en er worden ook leden van het ME-team van de politie voor ingeschakeld om maar te zorgen dat er niks misgaat. Dan is er bezorgdheid over de vliegbelasting. De vliegbelasting is een plan van de Nederlandse overheid om per 1 januari 2027 er een belasting op lange afstandvluchten te verhogen. Dat zou zeer nadelig zijn voor de Caribische eilanden, dus voor het Caribisch deel van het Koninkrijk. En daarom wordt er onder meer door de huidige gevolmachtigde minister strijd gevoerd om te zorgen dat de Nederlandse regering dit plan niet door gaat voeren. Vanuit de lokale toerismesector wordt onder meer gewezen op het feit dat Frankrijk een dergelijke belasting niet invoert voor de gebieden die bij Frankrijk horen. Dus binnen het Franse land, zeg maar, hè, dus ook voor de gebieden als je naar Martinique gaat, komt er niet zo'n hoge belasting. Nou, men wil dat ook voor het Caribisch deel, voor het Koninkrijk, omdat het belangrijk is dat de mensen die hier wonen en in Nederland wonen met elkaar in contact blijven. Er is inmiddels een brief gestuurd door de gevolmachtigde minister naar de Nederlandse minister van Financiën, Eco Heijnen. En er wordt nog verder gesproken. Zo is er veel overleg om er maar voor te zorgen dat dit plan niet doorgevoerd kan worden. En we houden het voor u in de gaten.
Rioolproblemen in Marie Pompoen bij de Martin Luther King Boulevard. Is er sprake van een overstroming van een riool al daar. Het is ongeveer ter hoogte van de plek waar vis wordt verkocht. En inderdaad, wie daar regelmatig langskomt, die merkt het kan flink stinken. En de bewoners hebben al vaak gevraagd voor een oplossing. Die is er nog steeds niet en het is behalve stankoverlast ook erg onhygiënisch. En dan de tanker vaart nog steeds rond Curaçao. Dat is een bericht over een olietanker die al sinds november vorig jaar rond Curaçao vaart, omdat ze geen toestemming hebben om aan te meren in Bullebaai. En dat heeft allemaal te maken met de door de Verenigde Staten opgelegde sancties tegen Venezuela. De tanker Dalcoet vaart al maanden rond Curaçao en de Extra heeft al eerder gemeld. Er is geen vergunning om binnen te komen en het is een situatie die niet lang nog vol te houden is. Al is het maar voor de mensen die op de tanker zelf werken. En het schip moet een keer binnenkomen. Maar het zijn geopolitieke vragen. En de Extra schrijft vandaag dat Curaçao de regering opvallend stil over deze situatie is en geen enkele officiële reactie geeft. Nou, veel nieuws dus. We gaan weer even over naar een break en zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen met een project van de Curaçao Lions Club. Die hebben gisteren aangekondigd dat ze met een mooi, nieuw, duurzaam project beginnen. Dat is gericht op de oogzorg met de naam Bonita Vista. Het gaat om kinderen, want zoals iedereen weet zijn veel jonge kinderen momenteel veel op elektronische apparaten, zoals tablets, mobiele telefoons en videogames. Dat kan nadelige gevolgen hebben voor hun zicht en daarom heeft de Lions Club in samenwerking met onder meer het ministerie van Gezondheid, de Vereniging van Oogspecialisten, de Huisartsenvereniging, de SVB, opticiens en schooldirecties een project opgezet waarbij alle kinderen op scholen worden getest of hun ogen goed zijn. En anders kunnen ze naar een opticien om een bril aan te laten meten. Ze krijgen dus gratis testresultaten. Voor kinderen zonder documenten zal de Curaçao Lions Club zelf de kosten van een bril dekken. Collectemaand Bethesda begonnen. Bethesda is officieel de Stichting Verpleeghuizen Curaçao. Die is begonnen met de jaarlijkse collectemaand. In april wordt er geld ingezameld en het thema dit jaar is Nosque Socializa Mas Cuboso. Dus men wil meer mogelijkheden dat mensen ook daadwerkelijk de bewoners van Bethesda kunnen bezoeken en dat er veel verbeterd wordt in het verpleegtehuis. En de belangrijkste reden voor de collectemaand is daar geld voor in te zamelen. En dan was er de eerste avond van de Cantado Mayo Seu. Het Seu-festival begon met 15 zangers gisteren. Het was een goede opkomst, het was een hoog niveau, lees ik vandaag in de Extra. En het zijn nog 2 voorrondes voor de daadwerkelijke finale begint. Maar het is weer een mooie avond geweest en in de Extra veel foto's hierover. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want de president van Ecuador heeft militaire steun aan Amerika gevraagd.
De Amerikaanse president Noboa heeft een gesprek gehad met de Amerikaanse president Donald Trump voor militaire steun. En dat deed hij slechts enkele dagen voor een spannende tweede verkiezingsronde. Het gaat om steun tegen de drugscriminelen in zijn land. Ecuador staat open voor internationale basis. De VS zullen niet alleen helpen patrouilleren tegen drugshandel, maar ook tegen illegale visserij. En er is een duidelijke gang richting Amerika van deze kandidaat van de Ecuadoriaanse verkiezingen. En er is meteen veel discussie over ontstaan binnen zijn land of het verstandig is om daadwerkelijk een ander land binnen te vragen in de strijd tegen drugshandel. Maar Noboa zegt, het is niet zo dat buitenlandse troepen hier zomaar kunnen doen wat ze willen. Iedereen is onderworpen aan de wet, maar het is wel belangrijk dat Amerika helpt in de strijd tegen drugshandel. Dat wordt vervolgd en ook ons nieuws wordt vervolgd. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste, tot ziens. Dag.